Hol nog weer met. Pasajeros, vámonos. Hier ist noch Ruhm. Wir haben noch mucho Ruhm. Pasajeros, pasajeros, vámonos. Ah, órale, órale, ahí está un pasajero. Bienvenidos a Struckland. Right? Vamos a Rubio. Sí, vámonos, hier ist noch Platz Ruhm. Kommt nach. Stopp nach. Okay. Órale, nu komt onze toerist fertig hier aan. We gaan ons een frischen voorbereid aangenommen. En daar komt hij. Mira, dit is nu ons nieuwe toeristen fertig. En weet je waar dit is? Dit is Obram zelfs van Ontario. Zo ja, fan, de vierde toeristen hier van der rond. Ja, door niet aan. Mira, nu hebben we ons niet een chauffeur. Dit is la troquita del año. Troquita del año. Ja, wat lies? Dit is ons niet een ranger. Ik leg den zeggen, dit is cucaracha, dit is de paste voor wat ik in Manitoba jaagt. Nu willen we hier in Afrika, dit is bij Struckland, nu willen we zijn willen feiten vangen. Ja, nu willen we voor ons de elefanten, de giroeps en... Kraak. Ja, kom naar Struckland. Ik wil je hier rondvieren met een limousine. Ja, ik checkte mal de zaten, we gaan hier weg gezaten. Dat is para los turistas. Sí. Ik wonder wat het met mijn arbeider van der heeft. Ik heb mijn frischen arbeider aangenomen, die zal ons start voor wat toeristen oppikken. En dat diet. En hij geloof hij verstond ervoor, en hij wordt ook allemaal aan tijd zijn. En dat luurt hier. En nu wordt het nog geld kosten. Ik wil maar pieten. Hey! Ik weet niet. Ik hoop de kamp van der nog wat hier. Waar moet zijn? Akkarai! Ho! Wat jaft dit? Wist je wat er loopt? Wat zo? Du zoals je daar toeristen oppikken. Oh, nou, ik Die luren daar nu, weet je, dat wordt me nu geld kosten. dacht dat die breekt. Hey, dan neem deze arbeider mee. Die wordt 5 Stunden fertig zijn. Waar we nog? Hoe zijn die toeristen? Daar doen? Ja, daar doen we. Die luurde al. Ik zat hier lang gewassen, hij luurde die. Oh, nou, ik dacht dat die breekt hier. Ik dacht, du wirst einmal ein Tee. Nou, Okay, die arbeider, die wordt niet fair zijn. Ik guck dat helpt van er. Okay. Nu, houd je door vast. nou, wat is het Oh, wat die is dat? die militair tot mij. En dan moet schaken zelfs gaan. Okay, nu zijn we er aan handkant. Oh, maar dat helpt ons niet. En nu wacht er nog alle top af. Hamenas! Caramba, nu hebben we den nog eens mal eingereist. Vielleicht wordt het nog wat geven van den arbeider. Okay, nu zijn we terug hier waar bij Struckland. We gaan hier zeer bijzondere jas. Die worden van Obram en Hendrik hier gaan. Kijk, ik ben Oberon. Oh ja, dat is Obram. Oh ja. Ja, nu wil hij nog wat zijn. Ja, ik wil bloos zeggen wat voor een grote vrede ik hier heb in Manitoba. Dat ik de gelegenheid gehad. Dat is einfach een verrijk. Dat is een vriend hier van Struckland, Manitoba, maar komt te bezieken. We hebben ja alle gezien wat van schönes eten dat je merken dat. En dat is niet een schmaken limousine wat deze hier hebben gebuurd bij de Struckland. En hier hebben we toeristen. Ik kan zeggen, we hebben hier toeristenraam vieren. Die hebben hier alles dat schmaken Struckland bezien. Dat is mijn voerder. So ja, hier hebben we een zeer goldene gelegenheid gehad. Onze vriend hier van Manitoba komt bezieken. Ik weet niet waarom dat zich heeft een schönes eten gemerkt is, maar wesen dat. We wollen hier toch wel, we wollen hier toch aan Bord zu dir kommen, aber... Oh, weißt du, wir haben das hier so, ich merke 4 in der Jahr springt Fleisch, das war ich vergeten zu sagen. Ja, ich habe mir die Alte... So, wir wollen nächste Woche wo noch einmal war Taub kommen. Und da wollte ich vielleicht mal bei Hendrik Obram zu sein haben. Der eine muss immer so bringen, der andere muss immer die Jalters lade ich mir, oder was? Und du sollst mir die Alte schicken, oder lade ich mir? Weil ja, das ist das Beste, die je war. Das ist Oh, was ik veranderd. zag het je Dat heeft
Hendrik auch gewesen. Maar als je in Manitoba komen, dan laat je geld hoor. Oh, der ist noch mal ein. Maar dan is daar dankzij verkering en wens we allemaal zeggen, gouden tijd, een gouden zomer, wat allemaal we dan nog van de zomer hebben. Ja, dankzij. En dat je me krijgt zo, ik kan het niet leven dat ik hier zo'n berühmte jas had van Ontario. Dat vreet me gruwelijk zijn. Nou, maar ik kon met deze limousine voor. Ik Ja. heb een limousine voor, wel hier naar Strookland komen en hier een beetje een toerist zijn, hier alles bezien. Ik is daar para serveren. Ja, wir haben hier nun vorher, ich habe vandaag op een week met voor van vorher Wat beter veel daar. gleich teruggekomen. Wir wollen dann nu afsluiten. En mag Gott je alles zien en dan zijn we ons het nächste Mal. Dan Dat weer kan wij het nächste Mal als Hendrik hier vielleicht ook. Hey Hendrik, Ja, kannst Ja. du mal wat hier, de bazen voeren je alle dagen op een doel, oder wat lives? de jets vliegen ook nog. Oh ja, de jets ook, kost trotz hier de vliegt einer. Wat willst du nog zeggen? Ik wil nog zeggen, dat Oebrom, die hebben we eerst nog gegruld, dat speelt zo champig zijn los. De ba. Wat dan? Wist ik meestal, ik krijg niet wel aan wat ik nu wie, ik moet me bloß kammerlich sehr vasthouden. Nee, maar een wat nieuwe part, de toeristen leren door en een wat nieuwe part. Nou ja, weißt du, aber die weer loot, ik weet niet, hij leeft vielleicht, hij schafft aan de bank. Ik uit de blus met de roofles, ik wil de blus met ijs Oh, nu is er maar de roofles er Nee, schon. maar ik wil klim met ijs slopen, dat is alles. Oh, nog ijslopen. De nächste ding wordt de Coca-Cola zijn. Vielleicht nog zoetknakken af die En doorheen. zoet had ik dit maar niet maat. Oh, zoet had er niet. Maar is weer überhaupt niet gekomen. Ik wil hier mijn tabas nog mijn tabas zoet kijken. Oh ja, wir haben so ein großes von China. Dat zijn zo'n grote Kinder. Ja, Dat is bloß Strau, aber du erst noch ein bisschen kunstig bern. maar dan habt ihr eine gute Tee. Okay, gracias. Ja joh, dan moeten we afscheid nemen. Een schönen dag. Je hoort hier met Obram van Ontario. En zeer schönes Wetter weer het. En hadden alle een zeer schönen dag. Auf Wiedersehen von Rancho Buena Vista. En check mal, nu vond Hendrik al zijn wo Obram gebleven is.